Hey, ik sta erop. Kijk, check me dansen, Noah. Doe normaal! Yoghurt, melk, fruitsap. Ga je alles zijn dat ik doe? Hey, Het is ik! Zijn we er? Oké, zoals beloofd, zoals lang beloofd, ging ik nog een keer een video maken met Noah en Lona, mijn broer en mijn zus. En dat is nu al de derde keer dat ik die grap maak. Maar je zegt altijd als ik de broer ben en je zegt tegen Noah. Dat is de joke! Oké, wat gaan we vandaag doen? Die twee ukkies dan vandaag geen school. Ik heb vandaag een vrije dag. En mama had dus gezegd van, Bo, let op je twee stomme broer en zus. Op je broer en zus. Mijn zin klopte niet. Wij gaan vandaag koken. Ik kook super graag, maar vandaag ga ik dus niet iets speciaals koken. Het was over de laatste soort van kerstmarkt in het winkelcentrum waar ik werk. En daar hadden we dat gekocht als bananenbroodmix. Ik had dat geproefd, ik vond dat super lekker. Maar omdat ze super veel dorst hebben, gaan we eerst iets anders doen. Je hebt twee soorten mensen. Je hebt drie soorten. Je hebt mensen. Je hebt mensen. Dat zijn mijn vrienden. Dat ben ik. Nee, het is niet waar. Oké, nee. Ik wil gewoon zeggen, wij hebben hier vandaag twee soorten banaan. Wij hebben gewoon verse banaantjes. En wij hebben rotte banaan. Dat wil niet zeggen dat je ze moet weggooien. Je kunt daar namelijk iets mee doen. Wat kun je daarmee doen, Lona? Wat doet Bo altijd met rotte banaan? Drinken maken. Drinken maken. Dus ik ga vandaag jullie mijn eigen receptje tonen voor bananendrinkyoghurt te maken. Het is niet eens mijn... Wat zeg je? Dat is niet echt een eigen recept. Ik heb gewoon zo'n keer gezegd van kijk, ik ga dat gewoon allemaal samen mixen. En dat is super lekker. Dus wat doen we allemaal? We pakken de banaantjes. Natuurlijk zitten er soms een beetje rotte stukken in je banaan. Die kun je er natuurlijk altijd uitsnijden. Maar zoals dat je ziet, is zoals veel mensen ugly on the outside en pretty on the inside. Nee, meestal is het omgekeerd. Maar kijk, soms zitten er daar wel kleine rotte stukken in. Dat snij je er dan gewoon uit. Dat is geen enkel probleem. Pak dat niet vast lekker of dat kak is. Doe dat gewoon in stukken daarin. Overdrijven. Wil je er mijn ding op doen? Maar kunnen jullie nu echt niks? K3. Jij lom stukje broccoli. Hé, maar zet met die banaan in mijn haar. Doe normaal. Jippie hey. Ja, iedereen gaat dat wel zien op Boze Appnet. Op wat? Op Boze Appnet. Appnet. Ja, Catnet. ja. Oké, jullie zijn allemaal aan het kijken naar mijn catnet. Sorry. Ja, tegen dat hij er klaar zit, zijn de banaan helemaal rot. Dus uw banaan zitten allemaal in een of andere kom. Doe je Heel te groot. mixen. En nu moet je ze inderdaad mixen. Maar dat gaat zus doen. Ik denk dat jullie wel weten waarom. Omdat dat daaruit gaat vliegen. Dus wij hebben hier een of andere mixer. Oké. Nu zijn we klaar So met we have our bananenprut. Normaal gezien is dat vrij goed voor milkshake te maken. Dus dan moet je daar dan in doen. Gewoon melk en ijs en gemixt alles door. Maar omdat we skeer zijn en geen ijs hebben, maar wel altijd Griekse yoghurt, doe ik daar Griekse yoghurt in. Je kunt daar natuurlijk ook gewoon natuursuikeryoghurt in doen. Je kunt daar ook andere fruityoghurt in doen. Dan heb je direct andere fruitsmaken. Ik doe er altijd gewoon een suikerde yoghurt in. Maar je kan dat natuurlijk ook met ander fruit. Dat is een grote. Wat zit bananenpret op mij? Dat is niet erg. Een volledig potje erin. Hier, lek de pot uit, hondje. En we gaan er ook voor de verandering een potje gewoon En wat in moet ik doen? Wat moet ik lekken? Dus yoghurt erin, nog een keer met de mixer. Hier hangt er nog bananenpret. Ik weet het. En om dat dun te maken, pak je gewoon wat melk. Super easy. Wat wil je dat doen? Nee. Straks mogen jullie helpen. Nu zijn jullie gewoon decoratie voor views. Doe daar dan gewoon... Noah! Nog een beetje melk bij, niet te veel, niet te weinig. Voilà! Nu hebben we bananenpret. Bananenpret. Bananenprut cocktail, ja. Gaan we proeven? Nee. Santé. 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 Maar dat is dus niet hetgeen dat we gaan doen. Vandaag gaan we dus dit koken. Ik ben nu eigenlijk onrechtstreeks reclame aan het maken voor een bedrijf dat ik niet ken met een super mooi logo. Het lijkt vooral niet op een Piemel. In dit doosje zit er 320 gram bananenbroodmix, 25 gram walnoten, 40 gram chocoladedruppels. En wat moeten we dan nog zelf allemaal koken? 125 gram yoghurt. Eén zo'n potje denk ik. Eieren, milde olijfolie, maar ik heb vandaag wilde olijfolie, haha, goeie joke. En rijpe bananen, dus vandaar dat we deze kanjers nodig hebben. Nu mogen jullie meehelpen. Fuck, ik moest de oven voor verwarmen. Wat hebben we hier dus allemaal zitten? De broodmix, de walnoten en de chocoladedruppels.
Wat moeten wij daarmee doen? You're so funny. Nu weet ik dus van waar dat smeermama haar humor heeft. Of ja, wie dat er haar humor heeft. Komt die joke hier nog een keer maar. Ja, we gaan alles in een kom doen. Alles in wel een komke. En een bruintje. En een kakkertje. 4 bananen. Dus jullie moeten elk 2 bananen in de kom doen. Ondertussen ga ik de walnoten fijn hakken. Hè? Ja. Ik voel me echt op de kleuter. No offense. Kijk, Lona, de yoghurt moet daar volledig in. En de kom. En de kom. Niet naast de kom. Goed? Trut. En mag ik dat lekker? Nee. Zijn een hond of een kist? Een non. Een kakka. 3 eetlepels milde olijfolie. 1, 2, 38. Dus wat zit er nu allemaal in onze kom? Kakka. Ik denk dat die er volledig in moeten. Zo niet, dat zijn we fout. Dat doen. Nee, je mocht dat niet doen. En we gaan van bananenprut naar eierprut. Maar nee. Ja, dat is dus niet de bedoeling. Daarom dat jullie dat dus niet laten doen. Voilà, oké, geslaagd. Dus dat zit er allemaal in. Prot banaan. Vind je dat grappig? Welke? Ik ga jouw papier op. Mix glad met een staafmixer. Volgende dat we moeten doen, en dat mag onze heer Noah doen. Heel die zak moet daarin. Erin, hé. En de kom. Oeh, het ziet er wel lekker uit, kan jullie. Nee, het ziet er vies uit. Nu ziet het er lekker uit. Eeuw. Lekker op overheer. Dank u, nu heb je heel mijn eetlust verpest. Oké, dus nu hebben we een kommetje met overgeest. Stop je tong in je mond. En maak dat alles heel blijft. Drang zelfs ei aan je mol. Ga je de chocoladedruppels erin doen? Ja. Pas op! Grapje, doe er maar in. Dat is toch grappig, Eko? Nee! Laat de pot staan. Het is overheer rotkakjes. Ik ga ondertussen de walnoten erbij doen. De walwadden. Mag ik drinken en dan? Ik zit er kak uit doen. Mooi is die geroerd. Ja, jawel. Banen! Maar hier, roer dan nog een beetje. Giet de deeg in de cakevorm, dat doen we graag. Ik heb hier de cakevorm en bakpapier. Gaan we daar papier in doen? Gaan we dan We gaan dat papier opeten, ja. Ja, Lona, heeft toch altijd papier? Wie heeft het dan al? Kijk, Lona, ik kan mijn hoofd. Maar dat is niet voor op te eten, Lona. Dat is gewoon zodat de cake niet blijft klappen. Ik ga mijn hoofd daarin doen. Kaka overheer. Nog een halve banaan opleggen? Ja! Nee, alhoewel niet, we gaan dat wel doen. Waar is het mes? Ah, voorzichtig, voorzichtig. Wow. Maar doe normaal! Echt, Noah, wat de Nu moet de cake 40 tot 50 minuten in de oven. Dus we gaan het gewoon doen. Wat gezegd? Zo ziet dat er dus uit, oké. Oh, je moet een beetje bekken. Heb je pijn gedaan? Weet je dat dat komt? Omdat je altijd stout bent. Nee, het is niet echt, het is niet waar. Kom. Oké, zoals dat jullie zien heeft Lona er in de tussentijd pijn gedaan. De taart heeft dus 3 kwartier in de oven gezeten. Ondertussen hebben we een Q&A opgenomen. Ik weet niet als dat in deze video erin is gekomen. Zo niet, gaat hij sowieso binnenkort online komen. Of staat hij al online? Ik weet niet. Check de beschrijving. Als er link in staat, staat hij online. Als er niet in staat, staat hij niet online. Stop met te acteren, Lona. Je zit gewoon tegen de hoek van de tafel gelopen. Moest je rustig zijn, zou dat niet gebeuren. Tegen de hoek van de stoel. Oké, maakt niet uit. Stop met boerlaten. Let op! En onze taart is klaar! Yay! Juich mee met mij. Wees ik je blij? Ja! Yay! Oké, superleuk. De taart is klaar. Zo ziet hij eruit. Oeh. Heel fijn. Dus dat is onze taart. Doe het zo toch? De binnenkant ziet er dus zo uit. Ondertussen gaan wij de video afsluiten. Vond je het een leuke video? Vind je dat een keer een echte deftige kookvideo moet doen? En een speciaal gerecht moet maken? Laat het zeker weten. Heb je voorkeuren voor een gerecht of zo? Kom hier, van zitten massas als sociaal. En ik ga geen views aan wat je niet in beeld komt.
Laat dan ook weten wat dat we moeten maken. Heb je suggesties of zo, laat het zeker weten. En dan gaan wij dat koken voor jullie. Ik weet niet als het met of zonder de tweeling gaat zijn. Vind je dat meer Q&A's moet doen, maar laat het dan ook zeker weten. Jullie! Ik vind hem massas lekker. Mossel. Zelfs die walnoten, het is echt Zelfs goed. die wel nog. Met overgeef. Dus wij zijn nu overgeef aan het geven. Ja, kaka overgeef. Dus, maak Ja. maar als je daar niet van eet. Willen jullie ook een stukje kaka overgeef? Dan kun je dat zeker maken. Dat is dus de doos. Ik weet niet waar ik het vind. Is het lekker? Nee, ik heb nog niks geproefd. Het is echt wel lekker, hè? Maar ik ga je dus zeggen, mensen, en eet dus letterlijk niks graag. Behalve spaghetti en frietjes. Dat is echt heel leugen trouwens. Noah eet toch niks graag? Ik eet... Niks doet pijn. Oké, mensen, dat was dan. Dat is onze bananenbroodmix. Wil je dat ook maken? Zoek dan deze doos. Ik heb gezegd, wil je meer kookvideo's zien? Laat het weten. Wil je meer Q&A's zien? Laat het ook weten. De links staan hieronder. De Instagram. Kom hier, broccoli. De Instagram staat hier ook in de beschrijving. Smeer me maar Instagram waarschijnlijk ook. Van ze heeft ons alle 3 gemaakt. Dus ze verdienen ook wel een shout-out. Oké, en wij gaan de video afsluiten. Weet je mijn outro? Auto? Hoe sluit ik mijn video's af? Ik weet het. Ja, zeg het een keer. Maar kom, blijf hier zitten. Je moet gewoon... Maar jongen, wat kan dat eigenlijk? Je zit met je kont in de vulzak. Nee, ik ga echt de video afsluiten van hoe langer dat duurt, hoe meer dat ze stout begint te zijn zoals dat je ziet. Oké, Lona heeft de squat verlaten. Rest in peace squat 2K17. Dus ik ga de video gewoon alleen afsluiten en ik ben zo ziek, mijn stem is echt helemaal weg. Oké, ja, dat was dan. De links staan in de beschrijving en totdat ik er weer zie, met of zonder overgeefseltaart. Doei! Never ever meet another cracker so frosty.